Het reint lintjesjoert en het bloot ik maar stikstofrein. Maar we krijgen er dit weekend wel mooi waar bij. De Frieske Wieken, met Miranda Werkman. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Friese Wieken en binnen dit mijn gasten. Zij waren joert volslaan verrast doet ze te jaren naar het gemeentehuis van Drachten komen massen voor een lintje. Annemarie en Pieter Smaling van Stichting Het Huisgezin op de Tieken. De stelling van Jim is, wij vangen liever 10 extra bijen op in ons gezinshuis dan dat wij hier om tafel zitten. Eens of oenies? Nou, misschien wel. Ik vind het wel wat spannend. Beetje spannend, oké. Hij is boeten zijn schuld om illegale boer, maar maakt het wel gewoon zijn eigen sies. Bioboer Hans Krootsma van Jannem. Ik doch joet nog de helft van mijn keivort als de duidelijkens vanuit Den Haag zien hoe zit. Nee, net meer. Nee. Dadelijk zeggen we waarom. Hij zou haast wel een lintje vertjennen. Zo biedt er hem vast in het stikstofdossier, uw eigen Onno Valkena. Onno verdient de stelling het uitstelgedrag van landbouwminister Femke Wiersma vertjennen het haast wel eens een lintje. Nee. Duidelijk. Goed. Dit binnen mijn gasten en dit weer de Frieske Wieken. Je eigen product, de exacte details en zelfs je eigen promotiefilmpje. Waarom vinden op een Chinese website, maar dan in een kopie die het volle goedkoper is. We gaan heel wat tijd stutsen in het ontwikkelen en het goed meisje, goed materiaal broeken. En nou is het hele assortiment van mij. Dat kan je op de Chinese websites krijgen voor een paar centen. De magie van de zilveren bal. Dat is de tentoonstelling die het van Joert te zien is in het Skaatsmuseum in Friesland. Er zijn ongeveer 300 zilveren ballen verkeerd en daar ben maar een behind aantal van bewaard bleven. Verder onderzoek in de Jelsumer Veert had uitgewiest dat er in een groot gebied boeten de vleerbasis tegen concentraties PFAS en PFAS zitten. In dat gebied is onderhoud, like als heklien, menen en baggerien, tijdelijk net tastien. Als warme broodjes vleenen ze oer de toonbank. Een speciaal shirt van SC Cambuur. Het tenue is een eerbetoon aan de Canadese veteraan die het Ljouwert bevrijden 80 jaar verlien. Het is echt speciaal. Ja, we hebben hier besteld, ik zelf ook, omdat het echt iets unieks is wat nooit wegkomt. Hè. En het is ook een eerbetoon aan de bevrijders uit Canada. Ja, dat wie de wieken trog u's eigen van de collega's van Omroep Friesland. Maar ik ben benieuwd naar Jim Wieken. Hans, wat voor cijfer jouw team Wieken en waarom? Nou, ik denk dat ik hem een njoggen jou. Een njoggen? Ja, het is weer een goede week. Waarom? Vanwege het dorpsfeest? Ja, het dorpsfeest inderdaad. Voorbereidingen. De band ben thuis, haar vakantie. De eerste dag is het altijd een beetje wennen, maar daarna is het hartstikke leuk, zeg maar. En nou, mooi waar. Het land wat in. Ja, en daarna wat dingetjes op de players doen. En nou, genieten van het voor hier. Dus het is de mooiste tijd van het hier. Dat vies toch de mooiste tijd? Ja, dat is de mooiste. Alles komt in bloei, het begint weer. Ja, het begint al een keer weer, hoor. Ja, dat is hartstikke mooi. Ja. Anno, hoe wie die Wieken? En wat Goed voor minder. jou? Een 8. Ik een 8, oké. Een 8, ja. Komt ik toch een mooi concert dat ik juist bij ben af van Daniel Lohuus in de harmonie. Oh, wat leuk. Ja, maar mooie verhaal. Alles in Drents, geen enkel probleem. Dat versteert elke niet blijkbaar in Ljouwerts. Doodzeker. Ja, hij zit ik in mijn eigen op in zijn meester. Oké, en waar zit hem dat in? In een mooie veskers die te maken. Geweldig productief. Hield dit weer nieuwe veskers. Verrassende veskers. En ja, persoonlijk en mooie verhalen erbij. Mooi. En daar hoor je van? Daar hoor ik wel van, ja. Hoe wie je Wieken? Pieter en Annemarie. Oh, goed. Wat voor cijfer jou is Pieter? Ik geef hem wel een 9. Ja, het is gewoon een mooie week geweest. De helft van onze kinderen die waren thuis. En de andere helft die moesten wel naar school. We zijn gewoon met mooie dingen bezig. Leuke gesprekken met mensen. Kinderen die zich mooi ontwikkelen. En ja, het is gewoon mooi dat je er met elkaar zo kan doen. En je stond daar hetzelfde in? Ja, ik sta er wel hetzelfde in. En ik vond ook, ja, ik geef ook echt wel een 9, denk ik. Over, ja. Onze schoonzoon, die tenminste is nog niet echt onze schoonzoon, maar die was over, die woont in Engeland. Dus dat vind ik ook altijd mooi. Als iedereen bij elkaar komt met de feestdagen, als iedereen er is. Dat je het met, ja, dat vind ik mooi, daar geniet ik van. En dat geeft me energie. Dus ik ben een dankbaar mens. Hij is nu weer teruggegaan afgelopen week naar Engeland. Dus hij wie er net bij, Joert? Vandaag niet. Nee, hij heeft het gemist. Nee. Ja, want hoe gie je dat? Je wordt dan nooit... Nou, ja,
je bent lokt, hè? Maar een verlegje, smoeske. Ja, we hadden een mailtje gehad dat wij naar het gemeentehuis moesten komen. Naar Pieter van der Zwan hadden we een afspraak omdat wij DOC 16 hebben overgenomen. En dat we een ontmoetingscentrum en jongerencentrum in Drachten gaan beginnen. En hij wilde daarover praten. Dus prima. Dus nou ja, en we gaan dit mede doen met Evert de Gerbrig. En die hadden ons een berichtje gestuurd van, hoe laat zullen we verzamelen? Toen had ik nog gisteravond geappt, joh, kom bij ons een bak koffie doen. Anders moeten we 3 kwartier nog buiten gaan wachten. En nou ja, we zouden dus vanuit school, dat is vlakbij ons, bij het pand. Dus toen zeiden ze, joh, doe maar niet. We kunnen beter in Drachten blijven, moeten we zo heen en weer. Ik zei, nou, ik ga niet in het pand, daar hebben we geen kachel. Dus toen zeiden ze, joh, doe een bakje ergens, prima. Ja, echt. Oké, en toen kwam je hem daar? Nou, toen zijn we eerst naar het pand in Drachten gegaan. Want we moesten nog daar klussen gaan doen. Moesten we opschrijven wat er allemaal nog moest gaan gebeuren. Dat hebben we vanmorgen eerst. Zijn we met z'n vieren door het pand gegaan. En toen zijn we naar de HEMA gelopen. Hebben we daar een bak koffie gedaan. En een bak thee. En even kletsen. En toen was het 9:30. En toen zei ik, joh, we moeten gaan, anders komen we te laat. Dus toen zeiden wel van, nou, je hoeft nog niet weg. Ik zeg, nou ja, ik wil wel op tijd zijn. Ga gewoon. En toen nam ik zien de gaten van, nee. Wat was er? Helemaal niks. En dan komen we bij het gemeentehuis aan. En wij willen naar binnen. Dan staat er een vrouw bij de deur. Ze zegt, dit is alleen voor mensen die een lintje krijgen. Nou, zeiden wij, dat krijgen we niet. Dus toen zegt ze, moet je even achterom. En dan kom je er ook in. Dus wij liepen al bijna weer weg. En toen kwam onze voorzitter Jan Kingma en die zei, ho, ik heb hier ook een afspraak. Nou, en ik had toen al wel door, maar Annemarie die zei, nou ja, dat is ook wat. Niet. Nee. En dan gaan we nog verder. Nee, zeg Jan, kom naar binnen. Nou, en toen gingen we naar binnen en toen hadden we een tafel met allemaal familie en vrienden en mensen die bij het huisgezin betrokken waren, die waren daar. Ja. Nou ja, en toen hadden we zoiets van, oké. En hoe wie dat? Ja, sprakeloos. Ja? Je bent gewoon sprakeloos. Het is gewoon heel mooi dat je het met elkaar doet. Maar wij zijn geen mensen van de voorgrond. Wij zijn liever dat je het met elkaar doet en gewoon op de achtergrond. Maar ja, dan sta je vooraan. En dan zegt de burgemeester Pieter en Annemarie Smaling, komen jullie nu naar voren? Ja, en dan krijg je een lintje. Het is wel heel bijzonder. Het is gewoon wel heel mooi dat het zo is en dat je het krijgt. Maar liever dan geef je het lintje gewoon aan iedereen, weet je wel? Omdat je het hele team, al die vrijwilligers, dat is bij Belut van binnen. Want waarom krijg je dit lintje? Nou, omdat wij met Stichting Het Huisgezin altijd dat we die opgericht hebben en dat we nu staan waar we nu staan. Maar en dat is dat je hem een veilig plak biedt aan een heel soort ban en ik een tienermem. Ja, klopt. Dat proberen we echt zonder te doen. Winstoogmerk. Ja, klopt. Ja, en wij doen het echt met elkaar. En dat is denk ik de kracht van het huisgezin. En daarom vond ik het zelf echt wel lastig vanochtend. Ik schoot ook echt vol tijdens dat ze allemaal, dan kom je binnen, al je team zit daar, alle mensen waar je van houdt. En dan zitten ze daar allemaal, terwijl ik echt vind, vanuit mijn hart, dat je het echt met elkaar doet en met elkaar draagt. En niet alleen de personeel wat bij ons werkt, maar ook de vrijwilligers en andere lieve mensen die inspringen. Dus je doet het met elkaar, je draagt het met elkaar. En wij wonen er, maar ja, dat is echt mijn ding. Dus ik vond het ook wel lastig. Ja. En zij staan daar te glunderen, want zij vinden het geweldig dat wij er in de belangstelling staan. Jongen. Ja. Wat vies jou, Hans, van Lindsay's? Is dat belangrijk dat die blijk van waardering er is? Ja, ik denk het wel. Want ik ken haar nog net zo lang, maar ik denk wel, het ben me eerst gelijk weer een beetje de bescheiden mensen die dat eigenlijk helemaal net nodig vinden, die het krijgen. En dat is juist dan krijgt weer mooi dat soms op mensen wel eens een keer even in het sensie storen. Dus dat, hartstikke mooi. Ja. Wat vies jou allemaal? Nou, dit is maatschappelijk initiatief. Je bent net een bobo's, net een directeur of een wethouder die dat je 12 uur automatisch een lintje krijgt. Ja, die krijgen automatisch een lintje. Die categorie daar ben ik wat minder enthousiast over. Want die mensen die door haar werken, die krijgen daar een goed salaris voor. Dan vind ik dat automatisme net zo mooi. Maar in dit geval vind ik een mooi voorbeeld. Ja. Zou het helpen om mensen te stimuleren om wat van een oor te doen? Want dan gaat het eigenlijk oor. Hè? Ja, nou, ik denk net dat je met van het lintje doorgaat. Nee. Alleen het is wel een van de dingen die het meest verbindt. En het is natuurlijk een hele oude traditie. En het is dan ik weer verboend met het Koningshuis. En de bekende zin is dan van het heeft zijn majesteit behaagd. Ja, ik denk dat een heel soort mensen die traditie wel mooi en waardevol vinden. Ja, nou, we gaan ik de strijd op om te vragen, wat vindt u waar mat een lintje krijgen? Even iemoeien. Waar vind je het die daar? Omdat dat gewoon een super vrouw is. Ja, mijn zoon. Ja? Een kleinzoon bedoel ik. Ja. Mijn vrouw. Mijn hond. Mevrouw. Mensen die
nou ja, die dingen doen, die goede dingen doen voor ons land. Voor, nou ja, in het algemeen alles. Die verzorgt mij prima. Nou, omdat het een hele goede jongen is. Het eten op tafel. Nou, omdat ze heel goed voor me is. Je kent het allemaal wel. Nee, flauwekul natuurlijk. Dat is sowieso. Maar al die mensen die zich vrijwillig inzetten. Hij heeft 8 jaar hulphond geweest. En dan mag ik een hulphond meer wezen. En dan heb ik nauwelijks meer welkom in geen dieren toen ergens meer. Wat voor vrijwilligers dan bijvoorbeeld? Nou, maakt niet uit. Het verzorger, mantelzorger, maatschappelijke organisaties, mensen die taalles geven en noem allemaal maar op. Allemaal die vrijwilligers die moeten op enig moment zeggen van zet ze maar eens even in de schijnwerpers. Het hoeven niet grote dingen te zijn, maar gewoon mensen die kleine dingetjes voor elkaar doen. Want dat is wat we nodig hebben. En het is zwaar onderbelicht en wat er nu gebeurd is met die uitreiking van die lintjes daar in Den Haag met die Marjolein Faber. Ja, moet je je schamen. Deze meneer hier, meneer George, die verdient het een lintje. Die had gewoon de lekkerste gyro's van heel Friesland. Dat is gewoon een ding wat zeker is. De beste voor jou. De beste van Lauwert en omstreken. Ja, had ze maar wat goed eten kunnen, dan is het al gauw goed. Hè? Maar even waarom naar Jim? Waarom doe Jim dit? Ik zie het echt, ik denk dat wij dat allebei zo zien, dat het een roeping is die God op ons hart gelegd heeft. Jaren geleden. Maar hoe viel je dat? Daar word je in bevestigd. Dat krijg je op je hart en je stapt uit en je gaat. En zo gebeurt het. En viel dat echt als een roeping? Ja. En wat gebeurt er dan? Wat is je bijdrage? Hè? Hoe komen bij hem en hoe gaan ze voort? Zonder heel persoonlijke verhalen te vertellen natuurlijk. Wat is dat setje wat je hem Jan kennen bedoel ik eigenlijk? Eigenlijk heel simpel. Rust, reinheid, regelmaat. Heerlijk. Ja, dat is eigenlijk waar het om draait. Kijk, het is tegenwoordig wel steeds vaker zo dat kinderen vanuit moeilijke situaties komen. De situaties worden wel gewoon ingewikkelder. Hoe dan? Kinderen vanuit hun eigen thuissituaties of jonge moeders. Het is gewoon de eigen situatie die gewoon wel tegenwoordig anders wordt. Maar hoe wordt u dan oors? Wat is dan het grote verschil? Maar, ik zeg maar even, wat zien jullie? Dat zie je. Kijk, kinderen die. Kinderen worden anders. Er zijn andere ouders veranderen. Is complex. Het zijn samengestelde gezinnen. Waardoor kinderen daar ook nog wel eens tussenin komen te staan. De maatschappij wordt ingewikkelder. De maatschappij social media misschien. Ja, social media is ook een onderdeel. En dat is weer dat is gewoon heel divers. Maar het wordt wel ingewikkelder, dat zie je wel. Ja. Nou ja, jeugdzorg is natuurlijk een heel grut probleem. Het is heel meer jild vernedig. Kennen verschillingen die van je, de verzorg je dat er dan minder mensen in de jeugdzorg bedrijven? Nou, dat is natuurlijk wel waar je wel voor gaat. Je wil echt, en zeker ook bij de jonge moeders, daarom vind ik het ook wel heel mooi om jonge moeders op te vangen. De eerste jaren van kinderen zijn zo belangrijk voor de hechting. En als die hechting goed gaat met moeder en kind. De eerste 1000 dagen? Ja, precies wat je zegt. En als dat goed gaat, dan kan je veel meer stabiliteit in je leven krijgen als mens. En dus dat heeft die drive bij ons ook om daarvoor te gaan. Dat je gunt gewoon ieder mens een goed begin van het leven. En je gunt ook iedere jonge moeder. Want hoe jong wij hebben het dan hoor? Wat voor mem? 16, 17, 18. Vanaf 16 hebben we ze gehad en tot met het jaar of 3, 24. En waarom komen ze dan bij Jim? Ja, dan worden we gebeld. Dat gaat via de gemeente of via jeugdzorg. Of dat kan kan via allerlei lijnen gaan. Maar het is wel heel belangrijk dat die plekken er zijn, vind ik. Omdat zij vaak staan ze al 3 of 4-0 achter, zeg ik wel eens. En terwijl ik dat soms niet terecht vind. En daar wil ik echt voor strijden. Want ik denk dat iedere jonge moeder het ligt natuurlijk ook wel aan de situatie. Maar dat ze toch vaak niet altijd de kansen krijgen die ze verdienen. Dat je zegt je binnen, dan ben ik nog leerplichtig. Dus dan ben ik nog gewoon naar squallen. Dat is denk ik lastig te combineren, mijn Lietse poppen. Ja, maar je kan ook wel heel goed samenwerken met scholen. Je kan ook daar ook de verbinding in zoeken met de school. Kijken wat mogelijk is. We hebben ook meiden die gaan tijdelijk even niet naar school. Omdat ze aan het eind van hun zwangerschap zitten. En dan in het begin voor een kindje er kunnen zijn. School wil daar wel echt vaak ook aan meewerken. En hoe beter die start is, hoe beter dat is voor het lettere leven. Hoe beter voor de maatschappij. Maar wat zoen wij dan dwangkinderen als maatschappij? Nou, ik denk sowieso dat we meer met allemaal als maatschappij meer naar elkaar om moeten zien. En niet alleen in dit stukje, maar ik denk
in alles. Ik denk dat we in alles meer naar elkaar om moeten zien. Naar onze buren, naar onze kinderen op school, naar iemand die in de winkel loopt, die zijn kar niet kan duwen en de spullen in de auto kan doen. Ik denk dat het niet alleen hierop gericht is, maar ik denk dat het een heel breed stuk is. Mooi. Hoeveel ben hij hem opvangen in al die jaren? Weet ik eigenlijk niet precies, maar wel een heel aantal. Boven de 20 sowieso wel, denk ik. Ja. En ook contact mee? Niet met allemaal. Sommigen wel, sommigen niet. Sommigen is tijdelijk. Die waren jong toen ze kwamen en die zijn jong ook weer weggegaan. Sommigen die hebben we nog steeds. Die wonen nog steeds bij ons. Sommigen hebben ook nog contact mee. En dat hebben we nu met de jonge moeders ook. Ja. Daar hebben we, volgende week hebben we een terugkomdag georganiseerd. Voor alle jonge moeders. Nou, dan komt het grootste gedeelte van de jonge moeders die komt. En dan heb je weer even een praatje. Er is gewoon het warme contact, even de belangstelling. Hoe gaat het met je? Dat soort dingen. Je wil ze blijven zien. En je wil dat contact ook houden. Die verbinding. Want ze zitten vlakbij. We zijn kleinschalig. Je krijgt een relatie met je. Wij willen echt gaan voor de verbinding met elkaar. De verbinding met de jonge moeder. Maar ook het zien van de jonge moeder. Het zien van het kind. En dat ze ook op je terug kunnen en mogen vallen. En dat ze dat ook durven en willen. Want dat is ook soms een proces om hulp te vragen. Ja, dus, zeker. Wat heeft hem nog nodig? Ja, dat is wel een hele mooie vraag. Ja, wat hebben we nog nodig? Kijk, we zijn bezig met een ontmoetingscentrum in Drachten. Ja. Ook voor deze jongeren. Ja. En dat jongeren gezien kunnen worden. Dat mensen die net boven de minimumgrens zitten. Want we zijn met kinderspeelgoed en kinderkleding. Dat willen we daar ook uitdelen. Ja, weet je, dat is iets waar we met giften mee rondkomen. Weet je, dus dat heb je ook nodig. Je hebt ook gewoon financiën nodig om het project draaiende te houden. Ja, als je het zo direct vraagt, is dat ook. En een stukje ondersteuning. Ook bedrijven die zeggen, de ene die zegt, we hebben een bouwbedrijf die zegt, jongen, wij gaan dit voor jullie doen. Iemand die bijvoorbeeld beton zaagt, die zegt, ik zorg dat het beton gezaagd wordt. Daar komt geen rekening van. En zo doe je het met elkaar. En dat is gewoon, je bent gewoon, daarom heten we ook het huisgezin. Je bent net als een gezin, je doet het met elkaar. De een is goed hierin en de ander is goed daarin. Dank u wel. Je bleef aan tafel, je mag natuurlijk dagelijks gerust mee praten, maar een heel soort succes met dit werk. Dank je wel. Ja, dank je wel. Ben je hem er klaar voor? Een bak mayonaise. Ben je hem wel eens bellen terug iemand die het zei dat hij van de bank is, maar het dan net is? Nee, nog nooit, leuk. Nee? Hallo? Ik kan wel eens een vaag telefoontje horen. Van ik leid een nota voorbij bij PayPal van een paar €1000. En ik ga heel geen PayPal-account. En dan weet je van, dit is verkeerd. Ja, heb je hem er ondervinding mee? Dat je hem bellen wil, toch meestal niet zeggen dat het van de bank bent? Nee? Oké, want van een weekend wie er wel een training op het Jereveen voor ouderen. Hoe je je wapen niet kent zien online criminelen. Want het zijn vooral de wat oudere mensen die het slachtoffer worden. Want ze weten een heel soort van je privégegevens. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. Maar jij je meestal droer in omjouwing? Nee, ik had daar nooit eens dingen. Jij die zei dat er wel eens benaderen is, maar net dat er oplichten is of iets dergelijks. Nee, is daar die verhaal dan ook vanuit in omjouwing? Nee, die verhalen die jij wel. Ik wel eens een sms gekregen van mijn dochter. En die mij liet vregen als ik haar even €4.000 liet in de koer. Nou ja, dat zou 40 vregen hier dan hier te krijgen. Dit weer natuurlijk vertocht. En hoe is dat dan? Er zit een schroeflaters in het waskip. En dat doet die dochter net. Dat zei ze. Dat zoek ik nooit waan. Ja, volgens mij hebben wij wel eens in je kregen, maar dat zie ik mama. Nee, dat klopt natuurlijk niet. Nou, maar ja, als ze aanstinkt goed in dat Fries, dan is dat nog wel gevaarlijk. Dus ja, volgens mij. Fries helpt in dit geval. Ja, in dit geval helpt het. Ja. Nou ja, het wie best wel wat een sombere bijeenkomst, begreep ik. Maar de projectleider zei, blow ik vooral van de zinnen genieten en blow je zoenen verstaanbroeken. Want een bank zal nooit belly. En een politie zal nooit brieven schreeuwen waarin ze zeggen van, hey, binnenkort is er een oerval op je huis. De neppolities, maar dat is weer een ander verhaal. Hoor je hem van Tom Poesen? Ja, lekker. Ja, het eet wat ongemakkelijk op, maar het dat is het altijd, hè? Lekker. Ja. Moet ik al even van de band Tom Poesen? Ja, lekker hoor. Ja. Heerlijk. Ja, lekker hè? Ik vind het altijd heel moeilijk om op te eten. Ja, net vaak, maar morgen wel. Ja, ik dacht ik alleen nog op die speciale dag. En weet hij hem, werd hij nou verneemd is waarschijnlijk? Met een namme waai komt?
Ja, uit Friesland, laat ik mij vertellen. Ja, uit Frensje. Uit Frensje, ja. Okay. Ja, dat wie Jan Hannema. Jan Hannema, net grutter als 21 centimeter. Benne in Frensje en hij wie artiest. 180 jaar is hij benne, dat waren deze week viert. En er wordt dan zijn dat onder oren de Tom Poes naar hem verneemd is. Want hij treedde op onder de naam Admiraal Tom Poes. Ik wist het net. Ik ook net. Nee. Ik weet niet dat het naar oor smak het Tom Poes, maar... Nee, maar een mooi verhaal. Ja. Het is een heel mooi verhaal. Het is ik natuurlijk leuk dat er dan maar meer mensen naar Frensje komen, maar dat is weer wat oors. En dan nog wel wat minder goed nieuws voor de vlinders, want er ben weer minder vlinders stelt. Eigenlijk de minste sinds het begin van de telling van de vlinders. Verneemt u er wat van, Hans? Ja, vind ik lastig om te zeggen. Ik had wel begrepen dat dat vaak te maken had met het waar en hoe koud en warm het is en wanneer zo'n telling dan dorst. Maar ik denk wel dat er een dalende trend is sinds al heel skoft. Ja. Maar de kroederieke mengsels, die helpen er net? Ja, die helpen denk ik wel. Het is wel vaak als het... Want die broeksto, hè? Ja, ik heb een prutte kroederieke mengsels in mijn lawn. En daar op elk blomke zit dan wel weer een vlinder of een insect over het algemeen. Dus dat helpt wel. Dus boeren kennen wat ontdoen. Mensen die alleen nog een tuintje hebben, kinderen ook wat ontdoen. Ja, maar dan maak je weer net naar de tuincentra. Want dat weet ik in het nijs, daar worden toch de meeste bloemen wel heel erg bewerken met gif. Zo bot zelfs dat ze de vlinders er bij Delft vallen. Ja, ik hoor het ook. Ja, en wat doe je hem? Denk je, ik schrok. Ik denk, nou ja, denk je dat je goed bezig bent met je vlinderstruc en dan? Ja, vond Is het dat ook ook zo. zo? Ik vond het ook, had niet verwacht. En wat doe je dan? Ja, dat doe je niet zo van aan, denk ik. Je bent je bewust en je denkt wel over dingen na. Dan koop ik niet meer zo'n vlinderstruik bij Nee, het tuincentrum. nee. Nou, maar ik denk wel van klant is kening. Je kan natuurlijk eerst stellen onder het tuincentrum dat je heen gaat. Ik wijn vlakbij zo'n grut tuincentrum en daar heb ik een beetje een haat-leefde verhouding mee. En die zie ik er nog wel op omspreken. Ik wil wel weten wat ik keep je. Ja, dat geldt precies. voor eten en drinken, maar dat blijkbaar moet je bij bloemen en planten ik goed om te denken. Ja. Maar je denkt er niet over na als je een vlinderstruik koopt, is dat je het nu hoort. Maar je denkt Ik er ging niet... ervan uit dat het Ja, goed is. daarom. Dus Ja, dan denk je niet nou. Daar word ik dan wel wat verdrietig van. Want dan denk ik, dan denk je dat je goed bezig bent. Ik heb nou van een week wel biologische planten gekocht. Die goed binnen van vlinders en bijen. In de hoop dat dat dan nog wat helpt. Ja, goed. Ja. Ja. Maar ja, als je weer eieren koopt van een hobbyboer, heb ik gelezen, hè, dan, ik heb er niet zoveel verstand van. Maar dan lees je dan dat er weer wat PFAS of wat dan ook te Ja, veel dat mag in zit. eigenlijk niet meer. Ja. Nee. Ik denk, nou, juist biologisch. Je koopt hem van een hobbyboer, wil ik eieren kopen en dan is dat ook niet meer goed. Ja, het is wel eens wat ingewikkeld zijn, Ja, toch? vind ik. Ja. Ja, Nou goed. Ben je er weer klaar voor? De vraag uit Den Haag. Komend weekend, dan viert Nederland Koningsdag. En dan is uw koning Willem-Alexander in Doetinchem om dat grutste vieren en u te pakken. Aan de andere kant, hij hier ook naar de paus gaan kunnen, om daar de begrafenis van de paus mee te maken. Wat vinden jou? Mat de koning naar Doetinchem of je de koning naar de paus matten? Ja, Aantjelle Soeboer van NSC van Den Haag. Wat vindt u, Anno? Dat is De koning natuurlijk dit net. prachtig dilemma. Nou ja, uw koningshoes is protestants. Maxima is dan natuurlijk van Benzau net. Die is katholiek en die komt nog uit hetzelfde land als de oude paus. Ik weet dat ze daar begin deze week even een heel druk over vergaderen hebben. Hoe moeten we dit houden? Maar ze gaan net. Ze gaan net, nee. Er is Koningsdag in Doetinchem, dat begint een beetje later. Dus dat is dan het compromis dat betocht is. En de premier, die gaat naar Vaticaanstad. En de minister van Buitenlandse Zaken. Dus er is toch wat een bijzondere verhouding tussen uw koningshuis van het protestants en het Vaticaan. Ja, want ik hoorde op de radio dat Beatrix het weigeren had in 2005. Ja, dat zou samen kennen. Ja. Ja. Het is toch een oortjerke. Ja. Wat vind je hem eigenlijk? Ja, het is net de afspraak, denk ik, die je in Nederland met elkaar maakt. Want het Koningshuis heeft natuurlijk een hele andere rol gekregen vroeger dan nu. Ik denk van, de politiek, die heeft blijkbaar een keus gemaakt van minister-president Schoof en minister van Buitenlandse Zaken gaan daarheen. En de koningspa, die gaat naar Doetinchem. Ja. Prima. Ja, prima. Ja, vind ik ook. Of steeds met naam dat je hem zo'n mooi lintje op hebt? Nee, ja. Nee. Nee. Nee, grapje, hè? Nee. Wat vies jou, Hans?
Ja, nou, ik denk ik zo aandelen. Ik weet net dat ik ben net zo kennisgezind, ja, maar ik weet net dat er nog steeds een beurt had. Maar aandelen had ik een mooie beurt. Dus als ze een beetje een lookalike van een meidje kennen, dan ken je naar het ene plaatje en de oren naar het oren en dan is het helemaal klaar. Ja, net aan mij. Dat komt helemaal goed. Dat is, ja. Nou, mooie oplossing. Ja. Als die shit, dan heb je nog... krijg even de tijd om erin te gaan. Maar ja, het is natuurlijk wel een bijeenkomst dat er een heel soort woordleiders komen. Ik bedoel, Trump die komt er. Die komt letterlijk hier naar Nederland. Dus ja, als je daar mij praten willen en je daarin bejaan willen, dan is zo'n begrafenis natuurlijk wel een dan is dat voor Aantje een goede manier om daar even te netwerken. Ja, misschien moet hij dan toch in Nederland blijven en Willem al naar daarheen. Ja. Nee, dat is misschien beter. Hey Onno, hier staat deze dag mij reed omcirkelen in de agenda, want... Ik heb mijn potleerd in het boesboekje schreeuwen. Want het water. Boesboekje? Ja, dat was een aantal weken. Ik al leert in de tweede keer. Nou, 24 april, dan komen we met mijn plan. Alleen ik had nog geen plan zoeken, alleen nog maar een passenbrucht. Ja, want er is al een soort naar boetenkaam, Joet en Juster. Wat is nou het laatste nijs? Nou, als we het hebben over stikstof, want daar hebben we het over. We hadden over stikstof en hoe de stikstofonpak van dit kabinet. Want daar is een speciale ministeriële commissie mee onder slag gaan, een peermannelien. En die zoeken mij in een peermannetijd mijn een plan komen. Nou, die eerste deadline die had ze net hellen. En de tweede deadline, Hewitt, had ze nevens mij ik net hellen. Want er lijkt nog heel iets geen plan, maar wel een passenbrucht. En er is bekend maken dat minister Wiersma 2,2 miljard krijgt om onder slag te gaan. Nou, dat klinkt als een soort yield. En dat is het vanzelfs ik. Alleen het vorige kabinet heeft 25 miljard op de plank liggen om het probleem op te lossen. Oh. En doe hier de provincie Friesland berekenen om het Friesland, het boetengebied op een nij goed in te richten en een eind te maken aan het stikstofprobleem. Hebben we alleen nog al voor Friesland meer dan 4 miljard nodig. En dan is die 2 miljard weer net zo volle. Nee. En zitten er oren concrete dingen in we wat maar kennen? Nou, werd Femke Wiersma, de minister van Landbouw, op inzet. Ze wil regels aanpassen, dus ze wil de stikstofwet aanpassen. En zo vind ik dat de ondergrens, de rekenkundige ondergrens voor stikstof, dat die omheen moet. Dus dat binnen een aantal technische, juridische aanpassings. Alleen nog, er gaan een aantal hele strenge uitspraken west van de rechter. En die gaan zijn van de uitstiet moet omleeg. Dus wat je verder ik doggen, Nederland moet gewoon waarom in stikstof uitstiet. En dat is al uitsprutsen tot 3 versteerten in 2019. Nou, ik geloof dat in tussentijd, tussen 2019 en nu, Nederland 1% stikstof reduceren had, wilst we 50% reduceren moeten. Nou, van die 50% is oudpraat in het regeerakkoord van het zittende kabinet. Dat moet in 2030 Safia wijzen. Ja, nou stelt het kabinet Schoof voor, die ministeriële stikstofcommissie van 2030, maar het is weer 2034. Dus het wordt vooruitscoot en er wordt meer tijd voornaam. En het is maar heel bot de vraag of dat juridisch wel helder is. En het is ook heel bot de vraag of de pasmelders daar wel mee helpen binnen. Ja, en dan sjug ik naar die, Hans, want door bist bioboer, door bist eigenlijk een soort boer zonder vergunning boeten die schuld om. Ja. Als ik het maar even heel kwaad geef, maar wat budget deze uitspraak voor die, Joet, of deze uitspraak dit nijs? Ja, nou ja, inderdaad, het is wij net heel duidelijk, hè? Dus ik weet nog net zo goed wat ik eruit mee maak. Nou ja, dat is dan eigenlijk altijd een woord vervelend, omdat we graag duidelijk iets hebben willen. Maar als pasmelder ken ik hier in de eerste instantie eigenlijk nog niks mee. Mijn probleem is er in ieder geval net mee oplost. Dus ja, wat dat betreft ken ik er net zo vol mij. En dat is eigenlijk wel een beetje de lastige situatie. Ik denk, ik ben sinds 2022 ben ik biologisch worden en ik ga minder kei en ik ben extensiveerd. Ik ga minder stikstof per hectare ik denk dat ik 50% reductie wil op mijn bedrijf hel. Dus ben je dan een groenboenenboer? Ja, precies. Ja, groenboen. Weinig stikstofuitstoot, dus inderdaad al de helft weer waarom. Maar ja, dat zie ik nergens weer waarom. Of dat zit dan misschien correct in die 1% of zo. Maar het is. Maar er is hier niet excited van dan mag wie die op een andere manier behandelen. Nee, ik ben net voor mij die zei goed in en no best vergun, zeg maar. Nee, dat gaat nog net zo. Hoe is dat voor die? Ja, ik vind het wel lastig, maar ik probeer er echt net al te vol bij stil te staan, want als er elke dag hoe denkt van hoe het dan is en dat daar duidelijkheid gaat wordt en dat er op 6 te wachten. Ja, dan kan je echt niet verder. Dus dan moet je dat maar een beetje parkeren. En dat is mij zo'n dag als je het echt weer.
ik hier er geen cirkeltje meer omheen te zetten. Ik verwacht je direct net te volle meer van. Oké. Laat ik het zo zeggen. Ja. Oké. Maar wat budget dat dan? Want ik zei, het best illegaal. Hoe dan? Ja, nou, ik had een melding die het was toen 15 werd onder de pas. En dan hier een vergunning van 160k onvregen. En of een melding die dat wie al je kleren. Dus alleen nog maar die melding te doen. Ja, een keer vrij van maak net een vergunning onvregen. Nee, hoe net melding is prima en kleren. Nou, en dat weer dus net samen. Ja, nee, precies. En 4 jaar later zeiden van, oh nee, toch net zo. De had er jeugd dat eigenlijk zijn. En dat koe ik het eigenlijk niks om doen dat het zou wie oorziek toen de een vergunning onvregen. Maar omdat ik zo minimaal oer mijn vergunning die ik hier gie, wie er eigenlijk, dacht ik van ja, het is geen probleem en dat moet altijd een zak kennen. En dat vond iedereen. Dus en dat ken ik er eigenlijk niks aan doen. Dus, nee, dat is, en in Friesland zitten dus ongeveer zo'n 180 boerenbedrijven in die situatie. Ja. En in heel Nederland bent er een paar duizend. Ja. En die kan nou alsnog net een kant uit. Want je kan net... Je kan zo investeren? Ken ik wel doen. Ken ik doen. Maar voor mij een lichte risico dat ze zeiden mij een PR hier van, door held we waarom ik kijk. Dan verwacht ik net dat die investering altijd nu kennen. Laat ik het zo zeggen. Dat is, bank zit die omkomen. Ja, precies. Ja, nee, klopt. Ja. Maar hoe kun je dan nog een bedrijf vieren überhaupt? Hoe doe je dat? Want in die achterholle hartstrekken maar van het kind eerst een keer ophouden of handhaafd worden veel. Ja, daar ben ik wel mee bezig en ik wel bewust mee bezig geweest. Dat ik biologisch worden ben en extensiveren en minder kei en A of B, het agrarisch natuur- en landschapsbeheer werk een heel soort mee door met grijdenvogels en met botanische ran, de kroederijke jaarsmengsels. En dat is een manier om minder kei te melken en dan toch nog heel te verdienen. En dat is de cheese, we hebben het over Indianen met cheese, die we nou sinds kwart eigenlijk meidje. Shirt dan meer marge op een liter te krijgen en molken en shirt daarmee te verdienen. Dus dat je uiteindelijk dat ik uiteindelijk maar de helft van mijn kei wol genoeg verdienen kan. Dat is echt voor wel weer een beetje het verhaal van het stikstof. Van hoe kunnen we misschien al stikstof naar beneden krijgen? Dan zo'n dit maatregelen wij kennen die alle boeren helpen kennen. Maar dat het uitkent, economisch jongen, dat is altijd de vraag. En dat beschik ik maar een beetje, zeg maar. Dat ga ik nog doen om dat uit te vinden. Ja. Ik vind het heel mooi dat Koortsma hier zit. Want toen ben ik nog pasmelders, die praten wel naar juist. Maar die willen absoluut net voor een microfoon of voor een camera. Want dan denken ze van dan vestig ik de aandacht op mezelf. En dan ben ik aan zijn onderbeurt. Ja. En waarom vies dat het wel belangrijk om ons te komen? Ja, sowieso. Laatst had ik in de media wel wat te horen. En ik pruttenboeren die naar de tijd een appje sturen of wat dan ook van mooi. En ik zit in dezelfde situatie of zoiets. En ik hier nooit zo terug dat het zo beladen wie of zo. Ik denk, ik wil nou net dat Johan Vollebroek voort achter me aan komt dat ik dit op televisie zeg. Maar ja, je weet het net. Het is, maar... Je hebt even oorzaken moeten horen. Ja, precies. Vollebroek is hem uit Waanden. Maar die zei van, ik screw in eerste instantie ging ik achter de grutste versmaak. Precies. Intensieve bedrijven die het vissen de volle keihard ik in verhouding te hard loon. Precies. En omdat ik biologisch ben, en vermoed ik wel dat ik redelijk safe zit wat dat gaat. Dus is dat correct wat makkelijker om het verhaal te vertellen. Maar het is wel goed. Dat mensen ongeveer een beeld bij hebben van wat het dan precies is. Want het wat de gevolgen binnen, wat de inhoud, wat de impact is. Ja, want het is het hele stikstofprobleem is lastig genoeg, zeg maar. Dus, ik vind het heel ingewikkeld. Hoe zie je hem daarna? Kun je me dat volgen? Jawel. Kijk, de vraag die bij mij naar boven komt is van... Hoe gemotiveerd ben je? Waar haal je motivatie vandaan om door te gaan? Want als buitenstaander heb je zoiets van... er komen steeds meer regels. Het is allemaal stikstof en PFAS. En dan denk ik, jongens. Onze boeren, daar moeten we ook gewoon zuinig op zijn. Maar het gaat natuurlijk net alleen nog voor de boeren, hè? Nee, de industrie moet ik stikstof inleveren. Het verkeer moet stikstof inleveren. Dat ben wij al hier. De kom ik is de bedoeling meer trajectcontroles op autodieken in de buurt van natuurgebieden. In Friesland is er al zo'n trajectcontrole als je van Drachten naar Appelskeer rieden willen. Ik moet zeggen, dat riet heel noffelijk, want Elsenien hoort hem daar keurig gewoon de maximum snelheid. Dat soort van dieken zullen er meer komen. Ik denk net dat het derde oorlog mij wint. Alleen nog mij wat minder verkeer
verkeer en wat meer elektrische auto's zie je er net komen. Ik bedoel, ja, landbouw is een belangrijk onderdeel van het probleem. Dus in de landbouw zal ik echt wat gebeuren moeten. Ja, en via wij de makkelijkste oplossing die je betinken kennen zoen, minder kei. Dat is kijk een voorstel dat dit kabinet net docht. Er wordt nog wel yield uit Lutsen om boeren te helpen die het extensiveren willen. Eens is dat wat Krootsma al dien had. Boeren die dat noodwaan willen zoeken, die zoeken daar nou subsidie voor krijgen om haar daarbij te helpen. Maar er moet echt een soort gebeuren. En de problemen van dit kabinet en van minister Wiersma zijn er nog lang net voorbij. Want de minister die kent na het maaienreces een heel pittig debat verwacht je. Waarbij politieke partijen die in de coalitie zitten, vooral de VVD en de NSC, die binnen kritisch op de aanpak van dit kabinet. Dus de minister die zet docht een stap naar voren. Ze krijgt een per miljard om aan de slag te gaan. Maar daarmee zijn de problemen nog net oplost. De uitdagingen die bluwen grut. En wat zou een oplossing wezen? Vind ik heel moeilijk, hè? Want ik weet het net, maar... Ja, nee, dat vind ik echt een lastige. Dat is, Skoftelin het wordt vastgesteld om de ondergrens van 0,004 mol is het leuk of 0,00. Naar 1 mol. Ja, we zitten naar 1 mol. En dat zou mij helpen. Dan ben ik voor het kleer, zeg maar. Dus dat zou zo wel vinden, maar dan verhoor je de spelregels, dan verhoor het er niks om de uitstoot, toch? Nee, precies. Dan verhoort er niks om de hoeveelheid stikstof in Safieren. En of dat nou een probleem is of net, ik vind dat heel lastig in te schatten. Maar er ben heel veel mensen die het wel een probleem vinden. Dus is het een probleem, denk ik dan maar. Hè? Ja, het is moeilijk, want we sjuggen het net. Toch, het hele probleem is eigenlijk wat de technische offline. Want je had toen stikstof. En dat klinkt dan vrij technisch. En dat is het ik. En dat vinden voor gewoon boeren is dat ik abstract. Maar werd het eens om geen motorsoer is skinwetter, skinnenloft, skinnengroen, skinnenwaaien. Daar heb je al jaar. Daar had Els niet een belang bij. Belangrijk voor de natuur, belangrijk voor de zoens van meesken en bisten. En ik wichtig betingst van de landbouw om weer vooruit te kennen. En dat is eens werd het om geen te zoeken. Maar waarom gaat het er dan net genoeg over? Ja, ik denk dat Nederland dit probleem er heel succesvol in West had om dit probleem nog ingewikkelder te maken als dat het is. En wat minister Wiersma nou voorstelt, die wil naar doelsturing. Dus die wil boeren er verantwoordelijk voor maken dat ze net meer als saffele stikstof uitstoten. Alleen dan moet je wel het hele systeem verrooien. Moet je er een nieuw apparaat voor onturen. Want dat moet je dan meten en dat moet dan controleerd worden. En voordat ze dat bereikt had, ben je saffele hier verder. Die tijd is er, denk ik, eens net. Zeker net naar de Greenpeace-uitspraak en de activiteiten van Johan Vollebroek. Dus ik denk dat er mogelijk wel een radicalere stap nodig is om hieruit te komen. Nog, justo zitten dat er een dag komt dat stinkt. Nou, ik ging gewoon mooi en gerest het mijn werk van. Het is oplost. Ja, nou ja, dat is dan weer dat steekje wat stikstof en dat steekje wat pas is. Dus dat zijn eigenlijk twee verschillende dingen. Nou ja, hoe vaker je ook zo dagen had werden dan een uitspraak komt en dat het er uiteindelijk net uitkomt, dan zitten we nog middels een uur of 5, zitten we zo te wachten. En dan vervluchtigt de hoop wel dat je denkt van het komt wel goed. En ik ben vrij positief ingesteld en ik hou dat ik nog wel even vol. Maar het vertrouwen werd wel nog steeds minder en dat wil je al net al te best. Dat is, ja, maar je bent net enthousiast over deze Friese minister van Landbouw. Ik denk dat ze heel hard haar best die een hard voor de boeren staan en op een manier die zij denkt dat goed is. Ik denk daar was oer. Maar ik denk dat ze haar best die een hard, maar ik verwacht ze kent net helemaal wie je wat ze woe en daar ben goede redenen voor en daar heeft de voorganger ook al mee te krijgen. Ja, dus het is net een probleem van nou, dit speelt natuurlijk al heel lang. Zij is het. En we beloven maar wat voor u komen en we willen net ingriepende keuzes maken. Je kent ik net alleen nog minister Wiersma kweer aannemen, want dit is maar de aanpak van het hele kabinet. Daarvoor gaan ze die hele brede stikstofcommissie maken. Maar 12 ministers. Precies, ja, nog meer als het mij vraagt. Maar je praten bij boeren en met jonge boeren, ja, dat reken ik daar. Dan het enige wat ze het zien is wij willen duidelijkheid. Ja.
Ik wil zoen dat pijnlijke maatregelen wijzen altijd maar duidelijk is. Zitten we nou in die fase? De agrarische jonge boeren, die zitten van de agrarische jongeren Friesland, die zitten van Ljouwer een pijnlijke maatregel even tot de soere apel hinnebieten. Maar dan wil graag duidelijk iets van 24 hier als deze onzekerheid. Ja, ik denk dat dat ook terug is. Hè. Je wil die stip op de horizon. We hebben het al een keer over. Die moet je zelf wegzetten trouwens, vind ik. Ja. Dat Let wie dat dan? Wat is die stip op de horizon voor dit weekend? Mijn stip voor dit weekend? Feestvieren in Bedaard. Het dorpsfeest. Daar wil ik heen. Dat is en dat helpt om even de holle leeg. Even de holle leeg. En dan moeten we er al aan denken dat we net de volstikstof uitstieren tijdens het feest. Maar dat zal wel goed komen. Ja. Oké. Succes ermee. En wat doe je dit weekend? Wij hebben altijd op Koningsdag is wel ons ook een traditie. We lopen eerst altijd even over de kleedjesmarkt. En daarna gaan we bij een tante van Annemarie gaan we in Oostvaardersplassen, Lelystad in die buurt. Gaan we altijd lekker wandelen. Doen we daar even een tompoes. Lekker een taartje eten. Nou ja, en dan vertellen waar de naam vandaan komt nu. Ja, dat gaan we doen. Ja. En Anno, wat is het weekend van? Koningsdag vieren. Koningsdag vieren. En is dan de markt door en... misschien wel even naar de optochtje. Dus is net zelf op een kleedje maar speelt of nee. CD's van Daniel. Nee, die hoor ik. Oké. Nou, dank u wel, Hans Krootsma, bioboer van Jannem, Annemarie en Pieter Smaling van Stichting Het Huisgezin en collega Anno Valkena. Bedankt voor het zien, bedankt voor het luisteren en graag een keer.